Het grootste wapen wat we hebben natuurlijk is het staken. En daar zitten we net op te wachten. Maar als het mat, dan mat het. Dan ben we er. De vakbonden FNV gingen manje longens bij metaalbedrijven in Ljout en Van Waarden om meewerkers te informeren dat de onderhandelingen over de CAO verst rennen. De oranje weken presenteren de werkgevers een totaalpakket aan de vakbonden. Daarvan hadden de vakbonden zijn. Het is echt ondermaats. Nou, en op het leren, maar ook op dwaarzame inzetbares, gezond werkje, al die zaken. Nou hebben we nog de kans om voor het eind van deze maand een akkoord te bereiken. Dus daarom is hier nou Joert in Van Waarden een opwarmactie. Maar nou, toen eens even een bal. Dus we gaan hakballen meenemen om de werkgevers op het spoor te zetten. Van, je hebt nog tijd, hè, volgende week of deze week. Eind deze week moeten we dan wat lezen. En anders dan moeten we hunderen acties voeren. Neffens de vakbonden binden er een soort zaken die beter regelen worden moeten. Een van de wichtigste punten is het leen. Ze bieden 2,6% per IMI, terwijl de inflatie is 3,3%. Dus dan leveren die mensen daar gewoon op in. En voor het jaar daarop, ze willen naar een tweejarige CAO, bieden ze €100. Dat is gemiddeld echt 2,6%, maar dat is wettermin. Als het huidige totaalpakket zonder aanpassingen teruggaat, kan dat grote gevolgen hebben voor meewerkers in de Lietse metaalsector. Dat ze er in koopkracht op achteruit gaan. Dat als dit bod beweerd wordt, dat ze oudere mensen vooral heel soort extra vrije dagen verliezen. Dat het generatiepact, waarop mensen rustig gewoon naar hun pensioen kunnen, dat alleen nog maar is voor mensen die echt veel werk hebben, maar net mensen die gewoon aan het werk binnen, waar het oors wel altijd van wie, want je levert die echt om salaris in. Dat was alweer verslechteren, uitpakken en verminderen. Dat er een soort meewerkers van 2 bedrijven uit Van Waarden bij de actie aanwezig waren, liet neffens de vakbonden zien dat het onderwerp sterk lebbet onder de werknemers. De vakbonden willen het conflict eerst op een vriendelijke wijze oplossen, maar sluit huidige acties net uit als dat geen resultaat opsmeert. Het grootste wapen wat we hebben natuurlijk is het staken. En daar zitten we net op te wachten. Maar als het mat, dan mat het. Dan ben we er. Doe je hem dan mij? Hey! Heel mooi, man.